De gemeente Deventer kampt met een tekort aan asfalt voor de geplande wegwerkzaamheden in de stad. De asfaltcentrale Deventer, die in de haven gevestigd is, heeft onvoldoende grondstoffen. Dit komt omdat de haven dicht is in verband met de lage waterstand van de IJssel. Onder andere de werkzaamheden aan de Salomonsweg zijn hierdoor opgeschort. Woordvoerder van de gemeente Gideon Burgers zegt hierover: tot voor kort leek het erop dat ook de laatste onderhoudswerken van dit jaar nog zouden kunnen worden uitgevoerd. Het lijkt er momenteel echter op dat dat net niet helemaal gaat lukken. De lopende projecten aan de Centuurbaan, de tunnel van de Oosterriklaan bij station Kolmsgaten en de Oosterweggelse weg lopen volgens Burgers geen gevaar om afgerond te worden. De gemeente is in overleg met de aannemer BAM om te kijken welke werkzaamheden we met de resterende grondstoffen nog wel kunnen uitvoeren en welke noodgedwongen uitgesteld moeten worden. Dit kan in 2019 goed gecombineerd worden met de werkzaamheden aan de kruising met de Holterweg. Voor de overige onderhoudswerkzaamheden wordt nog bekeken wat kan worden uitgevoerd met resterende grondstoffen of met grondstoffen die alsnog per vrachtwagen aangevoerd kunnen worden. Inmiddels is de haven bijna 4 maanden afgesloten voor de scheepsvaart omdat de sluisdeuren niet berekend zijn op het hoogteverschil in waterstand tussen de haven en de IJssel. Een einde aan de lage waterstand is nog niet in zicht.